Het Iepenbier ministerie vindt een taakstraf te licht voor wat de 19-jarige man dien had. Hij riet te hut en heel roeg, zijn inzittende letter. Jonken het 14-jarige famke dat verstoor, rekken 3 orenpassagiers zwier verwoenen. Het Iepenbier ministerie en Nijbesteen vinden een feestnisstraf dan ik beter passend als een taakstraf, zou die jood blikken. Een emotioneel barren wierd de zitting van Hege Beroep. De mem en stiefheid van het 14-jarige famke dat verstoorn is, mochten het wut vieren. Een foto van het famke stiet op tafel toen de mem het wut nam. Ze had vanzelfs ook griezelig verdriet. Haar lippen werd nooit meer hetzelfde en ze steurt haar aan de houding van de vertochte. Hij toont geen enkel berouw. De stiefheid zei ik, sorry komt net in zijn wutboek voor. En zijn gedragingen naar ouderen van de dag van het ongeluk, 13 april 2016, steurt haar nikbot. Een mem van een oorslachtoffer, een famke dat het wol libben had, zette dat kracht bij. Zij zei dat haar dochter 10 keer opereerd is, een stoma ontverkwart had en op een trijwieler fietst. En het is een keer vaak om dat de famke op het trijwieler oerstutst de dik en dat de verdachte aankwam en die had er gas joeg, puur om haar te nadien. Advocaat Sjalling van der Goort van de 19-jarige autobestuurder denkt dat een taakstraf krijgt wel beter post. Je maakt ik zien naar de omstandigheden van het ongemak waaronder het plakvoer had en naar de persoon van de verdachte, van mijn cliënt. En als je dat al bij elkaar harkje en zorgen als een jonge leeftijd en naar de gevolgen die het had, natuurlijk primair ik van de nabesteen, maar ik van mijn cliënt, dan en je zorgt naar vergelijkbare zaken, dan zie ik van nou dan zo een taakstraf net missteen in combinatie met een voorwaardelijke straf en een rijonswissel. De 19-jarige Jensem zelfs, wen het ondertussen bij zijn heid, boeten Jensem. De spanning in het dorp was te grut. Hij zit ziek thuis en volgt geen opleiding meer. Hij zei graag met de Nijbesteen praten te wollen om te zeggen dat het hem spiet.